en Sky. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ik ga vandaag vloggen. Ik heb make-up gedaan en ik ga nu haarverf halen. En daarna, als ik het heb geverfd, en dat zien jullie allemaal, gaan moeten helpen. Daarna gaan alle rollers erin. En daarna gaan we gewoon zien hoe het eindigt. Ik ben thuis, ik heb een goor blikje Ellie's drank, omdat ik gewoon daar zo'n behoefte aan had. Kan ik niet uitleggen. Mijn moeder is weer begonnen met verven. Ik zou dat, eigenlijk moet zij haar eigen vlogkanaal hebben van vandaag ga ik weer verven. Vandaag ga ik weer behangen. Maar ik ga niet te veel lullen nu, want anders duurt de vlog veel te lang. Want ik moet mijn haar nog verven en krullen en alles stoppen eraan. Dat gaan jullie ook nog zien. Ik ben spontaan aan een kast begonnen waar ik nooit aan had moeten beginnen. Dus ik hoop dat ik nog aan mijn haar toekom. Kijk, sommige dingen kan ik echt niet wegdoen. Zoals dit topje. Ik droeg het super veel. Hij zit niet vast hoor. Maar ik droeg het echt heel vaak toen ik 16 was. 17. Gewoon over dingetjes heen. Gewoon voor de contextel. Maar ik kan hem dus gewoon niet wegdoen. Omdat ik hem gewoon nog steeds zo leuk vind. Maar ik draag hem niet meer. Hier kan ik ook geen afscheid van doen. Hij is nu te klein. Toen de tijd was hij te groot. Maar ik vind hem nog steeds leuk. Dus ik doe hem niet weg. Dit luister ik nu en dat brengt altijd zoveel herinneringen naar boven. Dat was echt de leukste zomer ooit. En die heb ik laatst ook gescoord bij een tweedehandswinkel. En deze was volgens mij een euro. Ik ga mijn haar niet meer verven. Ik ga het nu gewoon, ik heb het gewassen. Ik ga het zo inrollen. Dat ga ik ook filmen. Mijn moeder knipt er een stukje vanaf. Elk moment. En dan morgenochtend zien we het resultaat van het haar. Hallo Ben. Piet. Hallo. Heb je een gezellig belletje aan, hè? Ja, ik heb een gezellig belletje om, hoor, kind. Ja. Oh. Ik zeg wel, papa, wat zeg je? Zeg, hij mag het af. Hè? Zeg je hallo. Hallo. Dag. Ik ga gewoon rollen. En ik begin zeg maar met een scheiding die iets verder zit aan de zijkant. Zeg maar van mijn wenkbrauwhoek. Zodat als mijn scheiding, mijn haar aan het einde klaar is, dan valt het gewoon zo mooi. En anders heb ik zo'n heel tuttig stukje. Maar dat zie je als het morgen af is. Ik ben maar gewoon gaan rollen, want het is vreselijk. Dit is mijn hoofd als ik me concentreer. En ik heb heel veel gefilmd, maar ik gooi er maar heel weinig tussen, omdat het gewoon te veel was. Dus ik probeer ja, te laten zien dat het zo lukt, maar aan het einde van de video zie je dat het mislukt. Dit was mijn eerste poging ooit. Ik hoop dat het er een beetje normaal uitziet. Zal wel niet. We gaan kijken hoe het er morgen uitkomt. En dan hopelijk is het leuk. Je ziet het later. En dit is hoe ik ermee slaap. Want dan blijft het gewoon goed en netjes zitten. En dat raad ik ook voor iedereen aan. Als je nou echt goed wil weten hoe je het moet inrollen. Kijk even op YouTube naar een tutorial. Ik ben wel vet. Ik heb tijd. Het is tijd voor mijn bed. En zij is er ook helemaal klaar voor. Nou. Ik heb nog een oude riem liggen vol met studs, allemaal gouden studs. Die heb ik er net allemaal afgehaald. Het zijn grote en kleintjes. Nou, mijn moeder is nu cameravrouw, want kijk, dat is toch veel leuker effect. Ik heb er eentje uitgehaald, ik weet niet of alles droog is. Ik ga daar eerst koffie zetten. Mijn moeder heeft alles weggegeven. En dan hoop ik gewoon dat het droog is. Hij ziet het straks wel. Ze vond alleen dat ik heel streng keek, maar dat komt door die botoxwenkbrauw hoor. Ik heb een koffie en ik ga ze hier uitrollen. Er zijn mannen aan het werk hier in huis, dus wil je ook een paar uitrollen? Ik denk dat ze nog nat zijn eigenlijk. Mijn moeder gaat de slager Leo. Voor de bouwvakker? Ja, voor de bouwvakker. Ik vraag altijd, ja, voor mij doet ze het niet. Dan komt de bouwvakker en ze gaat meteen naar Leo. Oh, deze heb ik niet zo mooi gedaan. Kijk, dit heb ik heel lelijk gedaan. Dat zei... moet je weg? Om 1 uur bij de therapeut. Oh, het is nat. Het is nat. Dan draai je terug en even. Nee, het is gewoon te lang. Het moet gewoon af. Mensen, ik ga het nou uitrollen zodat jullie zien dat het mislukt is. Mijn haar is gewoon te lang. Het is te nat. Te dood. Of te dood. Net hoe je het wil bekijken natuurlijk.
Hup, hier, lekker geen volume in de vorst plukken wat ik wilde. Jezus! Mijn haar gaat eraf, ik ben helemaal klaar mee. Nee, niet helemaal. Het gaat eraf, ik ben klaar mee. Nee, het hoeft er niet helemaal af. Het moet eraf. Het moet een stuk af. Nee, voor mij, het moet gewoon af. Je moet wel eens kort knippen. Het moet er heel erg af, ja. Verdomme. Nou jongens, dit is het vandaag. Ik ben helemaal klaar mee. Morgen kan een betere dag. Ik ga dus zo niet naar buiten. Ik ga het knippen, ik ben het zat. Mijn moeder gaat knippen. Je maakt er een hobby van om mij om mijn lelijks te filmen. Mam, je bent gewoon altijd niet opgemaakt als ik ga filmen. Lelijk. Moet ik echt gewoon onder? Nee. Mam, ik wil dat het zo zit als het dadelijk weer winter wordt, dat het onder mijn mutsje vandaan krult. Oké. Okay. Onder mijn muts op mijn hoofd, hè? Oh, ik zou het niet te kort doen. Ik kan het niet aanplakken, ik heb het al eerder tegen je gezegd. Geef niet, want het is heel blond, dus het maakt niet uit hoe lang of kort mijn haar is, als het maar romantisch om mijn hoofd heen krult. Ik wil gewoon jaren 40 haar. Lekker maar kort, hè? Lekker maar, kort. Maar rechter. Ja, maar lekker kort. Ja, maar niet te kort, dus kan je er echt niks van. Mam, ik wil het echt korter. Dat is ook niks. Ja, dat is best veel. Mijn moeder knipt trouwens eigenlijk altijd mijn haar. Gewoon even niet zo klaagd. Ik klaag niet, maar anders trek je dadelijk mijn oorbel uit mijn kraakbeen. Kort haar is fris. Ja, ik wil gewoon lekker kort. Mag aan de achterkant ook wel ietsje korter dan de voorkant, hè? Mag ook. Ik vind het nu al leuker. Maar weet je wat? Ik ga gewoon de vlog voor vandaag stoppen. Ik ben klaar met filmen, want het is toch helemaal mislukt. Zoals je ziet ben ik al een paar keer chagrijnig geweest op mijn haar. Dus ik ga dan gewoon of die rollers nog een keer proberen, of ik ga andere kopen. Maar dit is echt kut. Ik wil het eigenlijk nog korter. Deze moet korter. Maar ja, we gaan eerst kijken hoe het valt en dan zien we het later wel weer. Je hoort nog van me. Doei!